Korfball. Arnolds gaat de bal uitnemen voor Arjan de Vries in het voorveld. Neemt het schot. En goal. Erop. Ja, pak je toch een kort kansje. Maak hem gewoon netjes af first, hè. Mooi afgemaakt. Minimaal op één armlengte afstand staan. En Geertje Hoekstra stond er binnen. Bardeurs voor Jet. Mist hem. Nog een kans voor Jet Hendricks. En die zit. 40 heeft gewoon een hele mooie ploeg. Daniel Harms achter de korf. 2-2 met zijn eerste schot. En ook zijn eerste goal. Hinsbergen. Ter actie. Inspringen van Jet. Goed weggetrokken weer van Sven Jonker. En zijn tweede. Slesne met het tweede schot erachteraan. En die zit wel. Dat is 3-3. Mooie actie. Ja, straf ook. Ja, en eigenlijk vind ik de situatie identiek aan de andere kant. Hè, waar hij hem dan niet geeft, de strafworp. Ja. Misschien is deze wat harder ingesprongen dan dat het is, maar er is contact. Deze. Ja, Gertje Hoekstra. Niet heel attent verdedigd van Barbara Brouwer, helaas. Had het over een houdbaarheidsdatum en gaf hij aan. Maar die is bereikt volgens hem. Ja. Ondertussen Celeste split tegen 5-5 aan. Rebound voor Mick Snell. Schot geraakt. Heel mooi. Daniel Harmsen. Inspringen van Nick Picard hier. Ja, de strafworp. En terecht. Van de vier in ieder geval gezien een duel. En de bal was iets te laat. En Loefbekeren op de stip. 6-6. 1 tegen 1 duel in het voorveld. Arjan Visser, mooi schot, mooi goal. De verdediging misschien dit jaar wel eens kampioen worden. Michelle achter de korf. Oh, mooi. Ja, mooi gespeeld. 7-7. En niet lossen. Ja, dit is een goede actie, goed gezocht. Ja. Een mooie goal van Barbara Brouwer. Jammer Jonker met een actie tegen Nick Picard. Neemt het schot achter de korf. En rond hem heel keurig af. 8-8. En hier gaat Geert Hoekstra een strafworp eruit. Nou, de vis op de stip. En tekent aan voor 8-9. De actie van Daniel Harmsen. We maken deze korte wegtrekker. Oh, mooi achter. Paul Arnolds. Van achtergrond, heel goed verdedigd hoor, de Royal Visser. Oh, mooi. Jet Hendricks met een klutsituatie tegen Gertje Hoekstra en maakt het gewoon keurig af. Daniel Hulzenbos geeft aan, ja, was hier niet wat aan de hand. En hier de wissel die er aan zit te komen met Sonny Jousma, die voor Michelle Roosbroek komt. En Loesbekeer, oeh, dat is een zeldzame misser. Oh. Dat was een hele mooie deze verdediging. Deze aanval moet ik zeggen. Keurig afgemaakt. Daniel Harmsen. De top krijgt direct weer de kans. Paul Anders met het schot. En deze gaat erin. Daniel Harmsen met het schot. Mick Snell met de rebound. Tweede kans voor Jet Hendricks. Van de dichterbij. En deze gaat erin. Mooi uitgedeeld door Mick Snell. Weer de eerste rebound gelijk. Het schot. En kunnen zo de druk wat opvoeren op DOS. Hele mooie bal. Hele mooie bal. Goed doorgefloten ook. Mooi getikt van Barbara Brouwer. Ja. Van de scheidsrechter. Waardoor het 14-10 is voor Topperatio. Daniel Harms staat even te slapen. Niet meer toevallig. Kijk wel goed mee dan. Ja, zo maakt Sven Jonker direct zijn... Ja, ja. Oh, die is heel mooi. Heel mooi.
En met name, waarom is hij zo mooi, Stan? Jij mag het zeggen. Omdat Celeste de keuze, de onverwachte keuze maakt. Twee mannen voorin, de dames in de reboundzone. Nou, dan maakt hij hem toch mooi. Dat is knap. Ja, heel knap. Jet Hendrik met het schot. Ja. En mooi dan. En dan zie ik ook de keuze. Ja, dat vind ik ook. Maar dat ik wil dat Dos gewoon goed aanklampt. En met deze mooie actie die doorgefloten wordt. Celeste met de tweede kans en die gaat er weer in. En dan valt het mij op, Stanley, prachtig. Het eerste schot laat je toch altijd een klein gaatje zakken. En als je dan weer dezelfde aanvaller kan zoeken. Ja, Celeste split hier met 19-15. En denk ik in mijn optiek gewoon moeten nemen. Maar goed, mijn optiek zegt ook niet altijd alles, want hij zocht naar de... Ja, dat is een beetje een bijzondere beslissing van de scheid, want hij gaf hem vrij de bal. En uiteindelijk vloot hij toch voor de stip. Ja, ik keek te laat naar de grensrechter, dus ik heb niet kunnen zien of die wat aangaf. Maar Jelma Jonker op de strafworpstip en die gaat er net aan in. En zo haken ze aan op 19-17. Mario Visser wordt gezocht op zijn schot. Goeie rebound weer van Leon de Zwolle. Deelt uit. Ja, en daar komt het schot van Luc Becker. En het staat 19-18. Dit zou wel eens een hele belangrijke treffer kunnen zijn. En nu kan het. En maakt hij zijn actie. Afgemaakt. En dan het ene momentje dat je het moet doen, doet hij het. Ja, absoluut klasse. 21-18, het verschil weer 3. Ik wil elkaar slagen beantwoorden. Voorbereidingen. Jonge Jonker, ja, schitterende goal hoor. Prachtig. Daar hebben we ogen voor, mensen. Kidde Misser aan Doskant. En wederom dat ik denk dat het een redelijk belangrijk moment. Ja, geeft aan dat Jeff Hendricks hier even een beetje onduidelijkheid. Eén keer de korf raken op het laatst en dan uitspelen. Ja. Maar dan moet het schot wel genomen worden en tot nu toe zijn steeds foute passes geweest. Ja. Dan hebben we geluk gehad dat we de bal meekregen en dan komt Celeste. Oh! Dit staat op slot. Dit kan ook. Gewoon erin gooien. Ja. Celeste split, wie anders? 22-20, Celeste split die hier de wedstrijd op slot gooit. Volgens mij we naar een hele attractieve wedstrijd zitten kijken. Dos als het niks. Sven Jonker. Ja, en dan door de rebound is deze wedstrijd nu gespeeld. Maar heeft Dos 46 haar huid duur verkocht. En voor de statistiek een soort Nienke Hinsbergen. Als ik het goed heb. Nog 21-21. Ik wil u hartstikke bedanken voor in ieder geval al het volgen van deze wedstrijd. Ik hoop dat u net zo genoten heeft als wij dat hebben gedaan. Het is 22-21 geworden voor Topco Ratio. Stanley, ik bedank jou weer voor je enthousiaste commentaar. En, graag gedaan, Steven. Blijf vooral nog even kijken en tot de volgende keer. Mensen, tot ziens.